Nee, maar ik vind het een geweldig René boek. heeft een lange interview met mij gedaan en het is te lang geworden, het is een boek geworden. Het was een interview, het is een boek geworden. Ja, maar je bent lang van stof. Ik heb je wel eens horen praten, dus ik kan me voorstellen. Nee, maar... Dat is visie. Kijk, wat staat er niet in het boek wat ik zou moeten weten? Zal ik niet vertellen. Nee, echt waar? Oké, maar ik bedoel, ik heb gelezen dat je vaak te laat kwam op school. Dat klopt. Ja, je kwam vaak te laat op school en je woonde naast de school. Ja, ik hoorde de bel, ja. Je werd wakker door de bel. Dat... Hij wordt rood, zo schattig. Dat is wat ik de hoofd van de school heb gezegd. En ik vond het niet leuk. Nee, ik kan me voorstellen dat je dan niet blij wordt met je. Maar dit boek, alle opbrengsten gaan naar een stichting. Welke stichting is dat? Meldenhof. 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 En dat is speciaal voor kinderen die opvang nodig hebben. En ik heb gezien, net hebben ze gerenoveerd. En nu gaan ze de tweede fase in. Dan gaan ze de kinderen groen leren en duurzaam leren leven. Wat is dat precies? Vooral groen. Vooral groen? Vooral groen. Vooral groen, oké. Hey, maar dit boek ga je zo meteen tekenen. Als mensen het kopen, ga je het signeren. En dan gaan we het zoveel mogelijk ophalen. En mensen, ik doe één belofte wat ik nooit doe na een show. Iedereen die een boek heeft gekocht, mag met me op de foto na de show. Het is voor het goede doel, dus koop het. En je kan die foto plakken als je hem niet de hele dag wilt zien. Dan zit de foto van me. Maar ik vind het mooi. En al die leerkrachten die me over hebben laten gaan, Ja? krijgen een gratis boek. Ja, absoluut. Nee, maar ik ben trots dat je dit hebt gedaan en dat je dit voor de kinderen van Aruba doet. Dank je wel. Dat is een mooi gebaar. Dank je wel. Dank je wel.